Ik was begin 20 en had een break nodig van mijn studie, dus ik denk ik ga een jaar naar Israël toe. En daar was ik op een gegeven moment op een feestje van een gemengd Joods-Arabisch publiek. En de manier waarop ze gingen dansen was zo anders dan dat ik gewend was. Vrouwen die heerlijk in zichzelf met de heupen gingen schudden en eigenlijk ook geen oogcontact zochten, maar lekker in hun lijf aan het dansen waren op die drum van de muziek. En de reactie van die mannen was ook zo leuk. In plaats van dat ze dan aandacht wilden trekken, was het van ze stimuleerden die vrouwen om in zichzelf te duiken in dat dansen. Dus ze knopte een sjaaltje om de heupen, dat dan wel. Hè? En gingen op één knie erbij zitten, staan klappen. Maar die energie was zo mooi, vond ik. Ik denk, hey, wat gaat dat leuk, dat buikdansen. Ja, de vrouw werd echt daarin opgehemeld. En dat mag ik wel, ja. Ik heb ook gewoon voor de klas gestaan, maar het buikdansen is zoveel leuker om te geven. Dus dat is uitgegroeid tot een beroep waar ik veel lessen in geef. En hoe is het maar die met te doen? Nou, heel erg leuk. Ja, ik doe het al vanaf mijn 11e of zo. En ja, ze is een goede lerares en ik leer veel, dus ik vind het erg leuk. Het geeft gewoon plezier, dansen. En het is gewoon, ja, je voelt je heel mooi. Het is gewoon heel fijn. Ja, dat zo? Ja, echt wel. Maar is het net een beetje neken of eng soms? Of? Nou, nee, je voelt je eigenlijk heel vrij als je danst. Ja, het is gewoon fijn. Maar waarom kennen je dat eigenlijk net? Die doen het ook hoor. Ja. Toen ik ook op reis was in Egypte. Oh, joh, de disco's zijn vol met mannen. Vrouwen mogen niet dansen, maar die mannen die gaan dan lekker met de schouders dansen. En die kunnen ook al die dingen die wij doen, maar dan nog veel verfijnder. Hè? Want ze hebben van die smalle heupen. En die mannen die hebben niet zoveel nodig om los te gaan. Hè? Muziek en het is genoeg. Ja, dat is super. Ja. Die mannen niet. En welke man dan wel? De Friese mannen. Ja, wat is er mis met de Friese man? Die gaan pas dansen als ze flink dronken zijn. En dat is zo jammer. Maar dan doen ze wel heel erg goed. Ja hoor. Ik zie dan het verschil tussen Riek en Eer. Ik zie dat weet je zo best en dat daar zo volle ellende hier moet is. En dan denk je, ja. Ik ken natuurlijk die grote wereldproblemen net verhoren, maar ik ken misschien wel een beetje waar. Ja. Nou, dit kwam op mijn wij. Ja. Nou, dit kunnen we stil laten. Ja. En nou, ik weet niet, dit kleurt er net zo mooi bij. Vies wel? Ja, en dan wordt alle keer weer een beetje maar gries. Hè? Ja. Die onderste, ja. Die. Ja. Die is heel mooi, zet hij Ja. er Ja, zo. Dit is nog. En dan proberen. Oeh, komt er naar beneden. Oei, oei, oei. We moeten dan maar net filmen. Dat is al je wereldwinkelspul. Dat komt al je uit de derde wereldlanden. En dat gaat om die mensen te helpen dat ze daar werk hebben en inkomen. Hè?
En dan had ik daarnaast nog tweedehands boeken. En dat verkopen we en dat doen we dan voor een project van Dorcas. En we hebben een Dorcas depot. En daar kunnen ze dus kleren en schoon en beddengoed en bedden en van alles brengen. En dat wil je weer bijhellen. Dus je hebt meerdere goede doelenprojecten hier. Nou ja, het ene steunt het oren wat, ja. Of we hier weer wat geld oer gaat vaak ik weer naar de straatkinderen of zo. We hebben een band adopteerd. En toen kreeg ik de krantjes en er stond in. We konden wel een depot houden, hè? Nou, dat is wel leuk. Eerst mijn man zei vrij, dan roemt het wel eens. Dan had ik hem zo aan mij. Ja, nou ja, dat is belangrijk. En toen later kwamen dan mij die boeken. Hè? Toen dacht ik, hé, dat is ik wil wat die boeken. Er zijn berg boeken in de wereld. En dat rent mooi aan, hè? Dan kom je direct man. Of als die meest verhaal je. En die mij graag in boeken snuffelen. Nou ja, en toen had ik dus weer een stukje van mijn man ontfutselen. Maar die had mijn tasstemming hier. Ja. En had het er al hier mooi in het timmer en zo. En daar kon de boeken dus staan. Dus je drouwen je man langzamerhand het hak uit? Ja. Zei iets. Zo is het haast. Ja. Maar Eén kind gered, heb je de hele wereld gered. Dat is het motto. dat is het motto, ja. En ondertussen wat Ghibli. Ja, nou ja, goed. Je mag er wel willen. Ja, tuurlijk. Je mag er wel maar willen dwaan. Ja. Hè? Je moet jongen dat wij dwaan kennen, dan kom je heel eind heen. Jongen erbij? Ja, tuurlijk. Jongen je hem Ik jelle? jongen brotten. Nou, Ja. ik net hoor. In mezelf. Ik absoluut net. Of fluitje. Nee, dat is net mijn ding. Oh, jammer. Nou, goed. Maar Ja. goed. Oh, zo is nog wel even dat we zongen. zeg. Ja, zeker. Ja, dat dacht ik al. Ja, als je daar Nou, dat is haai je het net. al. Daar haai je het al. Dat doen we net. Dat heb je helemaal net aan, hè?